Voor Shinky Knecht wie het een vreemde simmer. Hij had de training in Insel mist omdat zijn hoes verbouwd werd. En Shinky is hyde worden. Boven dat is het oors. Hij is de wereldkampioen. Dan winnen alle egen op die rugten. Elke keer weer de oors naar je jong, maar dat zal dit hier wel echt oors naar mijn jong worden. En ja, dat maakt het wel mooi, denk ik. What is that? Ja, dat is Toch is de Invitation Cup in Dordrecht meer als een formaliteit voor Shinky. 12 weken niet een wedstrijd in Dresden en dat ging verbazingwekkend goed. En ja, dus ik hoop dat ik die lijn terug kan zetten op de Invitation Cup. Shinky is net de enige Fries die het meedoet om de Invitation Cup. Ik, Daan Breusma, Rianne de Vries, Suzanne Schulting, Leon Bloemhof en Itzhak de Laat komen dit weekend in actie op het ijs. Voor Itzhak de Laat is de Invitation Cup wel wichtig. Hij wil graag dit seizoen zien dat hij er klaar voor is. Gewoon dat ik merk dat ik makkelijk meerijd, dat ik het lang volhoud. Dat ik niet zoals vroeger de laatste paar keer in de relay dat ik dan kapot ben. Maar dat ik nu gewoon nog over heb en dat ik gewoon mee kan. En ja, wat ik zeg, gewoon dat ik makkelijk mee kan rijden, wat mijn sterke punt is. En ja, als ik dat met mijn nieuwe kracht, gaat het alleen maar beter. Op 4 en 6 november stiert de eerste World Cup op de agenda. Die wordt rijden in Toronto in Canada.